Aard, daar ben ik geboren en wie ik altijd bij een bakkerke. Daar halen we de ballen bij en die geur dat ze dan zoekerlaten uit de oven halen, dan ben je verkocht. Dan denk je, nou dat wil ook later worden. Het is de finishing touch, hè, zou je dan wel. Ik ken maar een mesje dan, maar vroeger knipt de bal lijkt altijd maar een keer en dat is een zoekerbal, die had er ook bij. En dan kan ik mooi knippen. Ja, en dan cirkel nu weer op van een skeren, maar dan wordt het nog gekker. Voor het maatje van goede zoekerballen heb ik blijkbaar nog Windows nodig. Ja, dat is mooi game maar tijd, hè. Dus de tijd verhoord en de mij bakker ook wel mooi game. Dus ja, dat is wel noffelijk. Je maakt helemaal geen fout meer, want ja, alles staat in het programma. Je moet het kneden, je moet het warm aan. Het is niet maar dom even wat mooi die voest op het deeg slaan. Nee, maar kom je er net in? Nee, het is eigenlijk wel precies. Je kent samen net bij de man. Ja, ik bedoel, de vakmanschap dat natuurlijk dan ook nog wat, al die ervaring. Dus dan weet je pleit ik wel erg letten. Je moet een gevoel in lezen. Ja, gevoel en passie en dan kom je heel aan. Ja, en als je dan op een gegeven moment heel goed wordt, dan kun je blijkbaar als bakker dus ook prijzen winnen. Ja, als je goed je best doet en ja, dan kun je prijzen winnen. Ja, daar moet er wel heel wat voor doen, let zo zeggen. Ik ben bezig om een Dodge uit 1943, een legerauto, die wil ik amfibisch maken. En daar zijn wij op stuit mee bezig. Ik ga vriend Kees, die vreeg van, kan ik die ook helpen? Nou ja, hulp is altijd welkom en het is echt wel zo gezellig. Was toen ik hier altijd maar alleen nog aan. Nou ja, maar het is... Maar ja, er zit wel een las het roepen. Je moest een zaklamp hebben, die kon ik helemaal niet meer vinden. Dat naam kregen. Dit ben de Jeep, de GMC en de Dodge. Dat zijn de drie bekendste legervoertuigen van het Amerikaanse leger. De legertop die op een bepaald moment zei van, nou, het zou misschien handig wezen om die Jeep amfibisch te maken. En dat is slagen in die zin van, ze hebben die Jeep amfibisch maken. Maar ze willen echt van de Dodge een amfibisch voertuig maken. En daar ben ze mee aan de gang geweest. En er zie je 2 foto's van in 1942. En dat wie een debakel. Mijn oren worden, dat is al je niks vinden. En toen dacht ik bij mezelf, hey, daar lijkt nu uitdaging van me. Ik ga de tijd en ik ga de ruimte en ik hoop de kennis. Ik denk, daar ga ik mee aan de gang. En nu ben ik inmiddels zo vier dat de vlier zo wat kleer is. En dan beginnen nu met de techniek in te bouwen. Dus de motor, de versnellingbak, de tussenbak en dan later het roer en de schroef. En waar komen de zwemvesten? De zwemvesten, daar gaan we nou naar uitdenken waar die komen. Dan gaan we dan maar even een plakje verziekje. En dit is de bouwtekening? Nee, die lijkt is. Hij is net zo mooi, maar dit is eigenlijk de eerste tekening die ik maken ga, zeg maar, van hoe het ongeveer worden zal.
Maar het klinkt nog wel een beetje als een experiment. Ja, dat is. Het is een prototype hè? En dan weet je net wat je tegenkomt. De wet van Archimedes die ken ik nog wel uit mijn Hollewij. En met de hulp daarvan kijk ik wel redelijk uit te rekenen als er wel droom wilt en daar heb ik volledig vertrouwen in. Het zou wel wat wezen natuurlijk, dat je dan een ding uiteindelijk leert en aan het wetter instellen en dat je dan op een boeien maakt. Ja, nee, dat is net de bedoeling, maar ik had er alle vertrouwen erin dat dat net gebeurt.